Ja, het was een jaar van ontwikkeling, een jaar van schrijven. Een jaar waar mijn album stapje voor stapje bij elkaar is gekomen. En een jaar voorbereiding op 2026. 2025, nou, ik heb het voorprogramma van Amos Lee gestaan. Stone Cold Sober kwam uit, mijn single toen. En we hebben gewoon te gekke leuke shows gedaan. Dus 2025 was wel een heel leuk jaar. Ik ben naar Berlijn geweest om een gedeelte van mijn plaat op te nemen. Dus veel gave dingen. Maar 2026 komen ook mooie dingen aan. 'Cause I'm the sun, I'm the rain. I'm so happy but I feel the pain. I'm the sky, I'm the clouds. Got a head full of dreams and a heart full of doubt. Nou, ik ga op clubtour. Begin dit jaar, maart en april. Ik doe de Elfstedentocht, nieuwe muziek. We gaan een festival spelen. Ja, gewoon veel spelen en nieuwe muziek. Dat is eigenlijk waar ik voor leef. En dat is waar ik het voor doe. En dat komt dit jaar in overvloed. Ja, we gaan nu gewoon hetzelfde doen als vorig jaar. We gaan hetzelfde rondje af. Een paar nieuwe locaties. We gaan samen met Maurice van Hoek, ga ik weer alles af. En doen we weer in elke stad een concert van een half uur. En dat op 1 dag. Dus het wordt wel weer een bijzondere dag. Vorig jaar, ja, het ging heel goed. Ik had er eigenlijk weinig last van. Maar ja, elk jaar, het is natuurlijk kouder geweest dit jaar. En we gaan zien hoe het gaat. Maar hoe dan ook gaan we er een mooie dag van maken, vol samenhorigheid hier in Friesland. Ja, wat vertel eens even over vorig jaar. Hoe ging dat? Ja, vorig jaar was natuurlijk het eerste jaar. Dus het was een ondervinding. In de eerste 2 steden was eventjes uitzoeken. Hoe doen we dit nou? En op een gegeven moment kregen we de slag te pakken. En gingen we gewoon erin. Zetten we alles neer. En we pakten alles weer op. Veel dingen hebben we nu wel gezien van vorig jaar niet werkte. Wat dit jaar wel werkte. We beginnen in Leeuwarden. Op het Zeiland. Dan doe ik een klein persmomentje. Net als vorig jaar. Even een liedje spelen. En dan gaan we door naar Snake, huiskamerconcert. En dan zetten we de hele tour door. En dan eindigen we weer in Scooters in Leeuwarden.